En om meerdere redenen heb ik afgelopen dagen echt bijzonder genoten van het boek Eten, Lezen en Vrijen van onze hoofdgast Bart van Loo. Het boek is vorige week verschenen. Het is een Frankrijk trilogie. Het is een bundeling van 3 eerdere boeken van zijn hand over reizen, over de kookkunst en over de erotiek in Frankrijk. Rode draad in zijn boek zou je kunnen zeggen, dat zijn de Franse literatuur en de grote Franse schrijvers als Victor Hugo, Honoré de Balzac, Émile Zola, Gustave Flaubert. En wij gaan het dus hebben over die verrukkelijke Franse cultuur. Bart, welkom. Wat een verrukkelijk boek is dit geweest, maar jij moet zo van Frankrijk houden. Waarmee is jouw fascinatie voor Frankrijk begonnen? Wel, een mens heeft behoefte aan een wegwijzer. Bij mij is dat niet anders. En het was een onorthodoxe leerkracht Frans die mij deed uitschijnen dat dat die Franse schrijvers, dat fenomenaal was. Dat een soort van schatkist was die door conquistadores veroverd was en die zo voor het grijpen lag. En ik ben daarin gaan kijken, ik ben daarin getuimeld. Je suis tombé dedans, zoals Obelix in zijn toverdrank. Al gelijk ik zelf wel iets meer op zijn boezemvriend Asterix, dient gezegd. En dat is een beetje uit de hand gelopen. Het resultaat is dat boek. Dat is 10 jaar uit mijn leven. 1 dik boekdeel. En hopelijk enig leesplezier. Ja, het leesplezier echt, dat staat voorop ook al. Waar ben je er niet gaan wonen eigenlijk? Wel, ik woon er momenteel ook voor, want van het een komt het ander. Ondertussen ben ik tijdens het schrijven van het derde deel, dat over de Franse erotiek handelt, ben ik een Française tegen het lijf gelopen. Ja. En ik ben dus nu vanuit Lille, Rijssel, met de trein naar Amsterdam gespoord. En ik ben nu in Grand Écart tussen Antwerpen en Rijssel. Ja. En ja, het is een zeer mooie combinatie. En waarom heb je het boek niet in het Frans geschreven? Omdat dat niet gaat. Omdat een mens alleen maar in zijn moedertaal kan schrijven, denk ik. Degene die mij tegen wil spreken mag nu recht staan. Er zijn 2 of 3 uitzonderingen. Ik denk aan Nabokov, ik denk aan Cioran. Maar Cioran, bijvoorbeeld, de Roemeen woonde al heel lang in Frankrijk. Gallimard heeft zijn Frans ook moeten verbeteren. Kundera, na 20 jaar in Parijs te wonen, heeft hij uiteindelijk een boek in het Frans geschreven. Jozef Conrad? Ja, dus er zijn een paar. Dus daar moet tijd over gaan. Het is natuurlijk een natte droom, mocht dat ooit in het Frans verschijnen. Ik weet zeker de vertaling dan. Ja, natuurlijk. Ja. Jij kan hem controleren, dat kan je dan toch? Absoluut, want ik lees alles in het Frans en ik spreek ook vlot Frans uiteraard natuurlijk. Je gaat in het eerste deel van je boek reis je de grote Franse schrijvers achterna. Hè? En onder andere, ik vind het zo leuk omdat ik daar ook, dat heb ik ook gedaan. Daarom vind ik dat. Onder andere Victor Hugo, Alexandre Dumas, Georges Saint, Honoré Balzac. Allemaal brengen ze je naar Parijs. Ja, Parijs is de rode draad in dat eerste deel. Omdat, ofwel worden ze er niet geboren, ofwel worden ze er geboren. Worden ze er niet geboren, dan gaan die, en dat is een beweging die ondertussen modernistisch is gaan heten, gaan die allemaal als stommeloos, ambitieuze, provinciale zielen, trekken die naar Parijs. If I can make it there, I can make it anywhere. Mocht men toen Engels als wereldtaal gehad hebben gezegd hebben. Een beetje zoals dat vandaag ook nog is. Ik denk dat jullie, ik weet niet of jullie op de buiten zijn geboren, omdat jullie ook de trek naar Amsterdam hebben gemaakt om hier belangrijke mensen te worden. Ik woon al mijn hele leven in hetzelfde huis, Bart. Dat is niet in Amsterdam? Ja, zo in Amsterdam. Ah, ja, okay. Ja, dat wel. Ik ben niet verder gekomen dan 10 meter, geloof ik. Nee, dus ik heb 2 jaar van mijn leven in Utrecht gewoond. En daar hebben echt waar, Max? Ja, het is zielig. Toch bent u hier in levende lijf aanwezig. Ja, gaat alles goed met u. Zeg, maar je hebt toch in Frankrijk, in Noord-Frankrijk, heb je bijvoorbeeld de Rimbaud-Baudelaire wandelroute. Ja, dus het is toch niet alleen Parijs? Nee, ik zeg het. Parijs is tegenstel. Dat was mijn vraag, omdat ze daar allemaal terechtkomen. Parijs is de rode draad. Maar Flaubert is natuurlijk ook de pure provincie. Ja, Frankrijk is toch juist de provincie? Natuurlijk. Nou, over Flaubert gaat het groot gedeelte van het boek. Ja, bijna. In die zin dat ik ook natuurlijk in de Côte d'Azur ben geweest. In Picardie, Normandië. Noem maar op Provence. Ik heb 4 jaar van mijn leven gespendeerd aan het reizen door Frankrijk. Alleen met vrienden, te voet, per boot, met de vuist, enfin, met de duim. Noem maar op. Ik ben op allerlei mogelijke manieren overal geweest. En het enige kompas dat ik had, dat waren die boeken. En wat ik wou doen, is die personages en die schrijvers achterna reizen. Op zoek gaan naar die landschappen uit de 19e eeuw. Zien wat er nog van overblijft, wat dat met mij doet. En ja, dat is een hard labeur enerzijds, maar dat is een romantisch. Wie wil er niet het decor van een roman binnenstappen? Ik ben dus af en toe over een muur gesprongen om dichter bij een huis te geraken waar Balzac zat te schrijven in 1831.
Ah, inderdaad. Ja, ben ik ook geweest. Ja. En ik ben ook weggejaagd soms. Ik heb op Kerkhoven zitten dromen. Ik heb, ja. Enfin, het is mijn meest persoonlijke boek. En, het is echt. Ik heb, je geniet terwijl je het leest, reis je mee. Dus dat is, vind ik fijn, want ik haat reizen. Dus zo geniet ik toch nog een beetje van jouw reisavonturen. Was het zo dat kennen die schrijvers, ik weet het van de Goncourt een beetje, de gebroeders. Maar kenden ze elkaar eigenlijk? Goed? Dat hangt er vanaf of ze in dezelfde periode geboren zijn, ja, natuurlijk. Jawel, degene die in Parijs, dat merk je ook in het boek, Dumas, Balzac, Sand waren bevriend met elkaar. Victor Hugo is door iedereen. Victor Hugo staat ook eerst in mijn boek, maar is degene die heel de eeuw overspant. Dus zoals je hier misschien de grachtengordel hebt, dat dringt af en toe in het verre Vlaanderen toch door als zijn iets zeer exotisch, maar waartoe je absoluut moet behoren, had je in die tijd natuurlijk een soort van Parijse, de French Connection, een Parijse connectie waar die schrijvers elkaar kenden. En Balzac was ook niet te beroerd om vrienden om te kopen, om een maaltijd te betalen opdat zij een goede recensie over een boek zouden schrijven. Hij heeft het zelf zo aangelegd dat hij onder een pseudoniem van een van zijn boeken recensie heeft geschreven. Dat, dus al die trucken zijn in de 19e eeuw uitgevonden. Wie vind je eigenlijk het fijnst? Wel, de man die mij het meest na aan het hart ligt, degene die ik... De eerste schrijver waar ik echt ben van gaan houden is Honoré de Balzac. Er staat ook... De hardwerkendste Dat is eigenlijk zo iemand als wij, een feuilletonist. Niet als je ziet hoe ongelooflijk hard en veel hij werkt. Ja, dat kunnen we... Mensen zeggen wel eens tegen mij van, heb je dat allemaal geschreven? Maar dat schreef Balzac in enkele... Ja, dat is fenomenaal en ook van een hoge kwaliteit altijd. Hoeveel schreef hij, weet je dat? Hij heeft in totaal op 20 jaar tijd ongeveer 97 romans en novellen geschreven. Je mag dat even uitrekenen. En daar zitten dus meesterwerken uit de wereldliteratuur bij. Ja. Dat zijn boeken ook de slechtste. Daar zitten ook slechte boeken bij. Inderdaad, Le Paysan. Dat zeg ik dan ook om even toch aan de mensen duidelijk te geven dat ik niet een onvoorwaardelijke francofiele vendelzwaaier ben. Ja. Als het niet goed is, is het niet goed. Welke vind je de beste? Zal ik zeggen welke ik de beste vind? Er zijn er twee. Illusion perdue, verloren illusies, vind ik weergaloos. Ja. En in een totaal ander register vind ik Lilies dan La Vallée. Ja, ik ook bij mij Lilies dan La Vallée. Tuurlijk, die schouderpartij die beschreven wordt. Een jonge jongen daar onder de boom, het prachtige mooie feest. Jonge jongen, oudere vrouw. Felix de Van der Nesse die vrouw bespringt langs achteren op zijn eerste bal. En Balzac legt hem daarbij de fantastische woorden in de mond. De pudique sépole qui avait une âme. Schroomvolle schouders die een ziel hadden. Hij schrijft ook een volgende zin later. En in een tollende opwinding kuste ik al die schouders. Dus die schouders niet worden er mee. Prachtig. En dat lees ik, die scène lees ik in, toen ik pas in Antwerpen was beland, ook als tomeloos ambitieuze provinciaal, was ik dan in Antwerpen beland. En ik heb dat gelezen op een markt, op een pleintje, op een bank onder een lantaarnpaal. Ik was 19 jaar, de romantiek die zat nog helemaal echt in mij. Niet dat die weg is, maar die is een beetje zachter aangestipt ondertussen. En daar las ik dat en daar las ik die scène tot ik niet meer kon lezen. Ik heb het dichtgeklapt, ik ben naar huis gegaan. En waar heb ik de meest succulente halsscène uit de wereldliteratuur gelezen? Op het Frans Halsplein in Antwerpen. Het is niet zomaar, denk ik. Nee, dat is inderdaad redelijk sukkelachtig. Je vergelijkt in je boek, en dat vond ik ook zo, Émile Zola. Ik dacht eigenlijk ook dat je daar wel een liefhebber van was, van Émile Zola. Tuurlijk. Ja, natuurlijk. Maar die vergelijk je in je boek met Houellebecq. Kan je dat nog een keer duidelijk maken? Dat is absoluut, omdat op een aantal vlakken... Ten eerste is het zo dat... Houellebecq om les particules élémentaires, elementaire deeltjes te schrijven, wat ik hier vandaag in Amsterdam bij Scheltema heb zien liggen voor 7,5 euro, wat echt weggeven is. Ja. En ik vind uit 1998 vind ik nog altijd een van de belangrijkste hedendaagse Europese romans. Dat was een vuistslag in mijn gezicht. Wel, om dat te kunnen schrijven, heeft hij al dan niet vrijwillig, zeer vrijwillig trouwens, heeft hij onderzoek verricht in parenclubs. Is hij naar die New Age campings in het zuiden van Frankrijk gegaan. Ja. Wel, Balzac deed hetzelfde niet... Wat dat betreft, maar hij is bijvoorbeeld de mijnen afgedaald om Germinal te schrijven. Zola. Hij is ook. Hij heeft zich laten rondleiden op treinen, heeft meegereden met treinen voor de fenomenale roman La Bête Humaine, het beest in de mens, uit 1890 te schrijven. Dat is één aspect.
andere aspect is, hij schrijft in 1880 Le Roman Expérimental, waar een heel breed uitwaaierend essay, waarin hij een soort van tram, een soort van structuur beschrijft, waarbinnen de naturalistische roman past. Ja. Waarin hij als het ware zegt, het is een experiment. Ik doe heel veel vooronderzoek, ik creëer een kader en ik laat mijn personages daarin los. En dan neem ik afstand en dan ga ik, alsof ik, dat ik die in een aquarium heb gezet, ga ik die observeren. En die gaan volgens een bepaald stramien reageren. En ik hoef eigenlijk alleen maar te beschrijven. Dat is theorie natuurlijk, maar het is exact. Ik heb daar ooit een essay over geschreven waarvan een stuk in het boek staat. Dat kan ik nu allemaal niet uitleggen. Dat zou ons te ver leiden. Dat is die tram, die structuur kun je op elementaire deeltjes leggen. En je voelt dus die schaduw van Zola boven Houellebecq hangen. Trouwens ook Balzac. Balzac geeft hij ook ruiterlijk toe, Michel Houellebecq. Ja. Dus ik wil zeggen, de belangrijkste hedendaagse auteurs zijn ondenkbaar zonder een Balzac, zonder een Zola. En die zitten op die schouders mee te schrijven. Ja, natuurlijk. Ik wil het toch ook hebben over het tweede gedeelte van je boek. Namelijk het dat je zegt zelf, als je met die schrijvers en die auteurs bezig bent, dan gaat het ook over eten. Ja. Dat kan niet anders. En dan kom je bij Escoffier terecht, uiteraard. Nou, hier vinden we elkaar weer natuurlijk. Zoals je begrijpt. De recepten in dit deel van je boek die zijn ook voorzien van een literaire introductie. Welke auteur vind jij nou schrijft het smakelijkste, het lekkerste over eten? Ah, daar hoeft niet heel veel twijfel over te bestaan. Dat is Alexandre Dumas. Alexandre Dumas, de man van de Drie Musketiers. Ja. Maar wat bijna niemand weet, is dat diezelfde man op zijn sterfbed niet meer schrijft, maar wel dicteert een schitterend kookboek. Grand Dictionnaire de Cuisine, een groot kookwoordenboek, waarin hij met dezelfde epische zwier als hij zijn Drie Musketiers te paard door Frankrijk laat hollen, allerlei ingrediënten en gerechten beschrijft die het water... Er is iets mis met u als het water niet spontaan in je mond opwelt. Dus mijn tweede deel is eigenlijk een impliciet, van mijn part een expliciet eerbetoon aan vadertje Dumas, die ook heel veel boeken geschreven heeft, waaronder dus dat schitterende kookboek. Ja, je houdt van serieschrijvers, hè, van veel schrijvers. Ja, inderdaad. Dat bijna had ik nog gedacht van ja, dat kan niet, want het was geen Fransman. Hoewel, volgens mij ben je stiekem ook een liefhebber van Simenon. Of ah niet? Ja, absoluut. Ja, Simenon. Ik heb thuis twee schoorstenen. Ja, ik ook. Ik heb een eenvoudig appartement, twee schoorstenen. En op de ene staat La Comédie Humaine van Balzac, kalfsleder ingebonden. Heb ik cadeau gekregen van een vriend. Zo zeg. En op de andere, er staan 48 Simenons die ik gelezen heb tot nog toe. Er zijn er nog veel die veel meer zijn. Er zijn er veel meer. Ja, dat is 200. Wat dat betreft, 200? Ja, 200. Dat is een aanrader wat dat betreft. Zoek een lief in Bordeaux. Ja. Als je van Amsterdam naar Bordeaux de trein neemt, verwachtingsvol hunkerend naar je lief die in Bordeaux zit te wachten, dan is die Simenon uit. Is het perfecte traject. Er is ook een Maigret over Bordeaux verschenen. Dus een Maigret is er over Bordeaux en hij heeft nog een verhaal. En er is ook eentje die speelt in Delfzijl. Dus als je van Delfzijl... Ja, dat is de allereerste Simenon. Die speelt in ideaal. Inderdaad. Dat is de allereerste. Maar goed, en er staat een volledige Simenon-menu in mijn boek. Ja. Noblesse oblige. Want hij was natuurlijk niet alleen een vrouwenvreter, maar hij hield ook wel van een lekker stukje eten. Ja, dat doen ze allemaal. Maar wat vind je dan van, even een vraag, dus iemand als Gerard Reven die eigenlijk schrijft dat hij het liefst een haring op een krant, en dat is voor hem eigenlijk al... Het is een bokking. Is voor hem eigenlijk al genoeg. Wel, als er nu één discipline in de menselijke geschiedenis is waar je geen moreel oordeel over kunt vellen, dan is het wel gastronomie, denk ik. Dus het zou heel gemakkelijk zijn van mij om vanuit een Bourgondische reflex... Okay. Trouwens, hij heeft in Frankrijk gewoond. Gerard Reven woonde in de dromen, wat trouwens rijven en dromen hetzelfde. Maar in een hele rauwe streek. Hij woonde vlakbij een fantastisch hotel. Okay. Dat was daarboven. Hij woonde in Le Poète Laval. En daarboven was een schitterend hotel waar je echt, ik heb daar wel goed 10 keer gegeten, verrukkelijk aan kon eten. Okay. Echt waar, verrukkelijk kon eten. Maar deed hij dat ook? Dat vond hij toch veel te duur? Nee, het is op een heuvel. Hè? En daartussen, die heuvel, er was nog een kleine uitspanning. Daar kon je ook lekker eten. En naast zijn huis in Poète Laval, hij woonde op een hoekhuis, daar was ook een klein hotelletje, maar daar hadden ze natuurlijk altijd ruzie mee met die mensen. En daar heb ik ook gegeten. Heerlijk. Okay. Maar ik kan mij vergissen. Volgens mij is het wel onmogelijk om hetzelfde boek
dat ik geschreven heb over de Nederlandse literatuur te schrijven. Zou dat het bestaan? Dat is totaal onmogelijk. Zou het, voilà. Absoluut dus wat dat betreft, onmogelijk. Zou we hebben wel schrijvers die van lekker eten... Ja, eigenlijk, Grunberg heeft heel veel over eten geschreven. Nou, en daar ook een onderwerp van gemaakt. Ik heb nog een vraag. Wij hebben in Nederland dus een zelfbenoemde eetkenner, Johannes van Dam. Ja. Maar ik heb een keer meegemaakt dat ik een haring wilde eten en daar gewoon uitjes op deed. En dan keek een enorme... schrobering. Want een haring eet je niet meer. Maar dat is toch de verkeerde houding? Nee, dat is, daar ben ik totaal verkeerd. Het gaat toch alleen maar over of je iets lekker vindt of niet. Ook al met uitjes, zonder uitjes. Kan het je schelen? Of absoluut. Zie je dat verkeerd? En het is net noodzakelijk om gesofisticeerde dingen af te wisselen met heel eenvoudige dingen. Het geheim van lekker eten is versheid van producten en kwaliteit van producten. En als de boterham schitterend is en als de kaas van uitstekende kwaliteit is, dan kan er niets op tegen een boterham met kaas. Nee. Maar Max, purisme bestaat niet. Max, ik ga het over een onderwerp hebben dat jij veel leuker vindt. Namelijk het laatste deel gaat over erotiek. Ja, heb ik gelijk of niet? Snel. In het laatste deel, dat gaat dus over, is erotische literatuur, is dat nou iets typisch Frans? Ja, dat is zo. Dat is gewoon, natuurlijk, er bestaan erotische meesterwerken in het Engels, in het Duits, in het Spaans. Maar er is maar één literatuur die van de middeleeuwen tot vandaag aan de lopende band meesterwerken heeft geschreven. En dat is de Franse. En waar vind je de meest tot de verbeelding sprekende pornografische erotische bibliotheek? In Parijs. Ja. In de Enfer. De hel van de BNF. Ik ben daar naartoe getrokken, op pelgrimage. Ik moest ingangsexamen doen, maar je mag daar niet zomaar binnen. Ik was geslaagd, ik mocht binnen. En dan ben ik daar op zoek gegaan naar al de Sades en die klassieke werken uit de 16e, 17e, 18e eeuw. Die ik in oorspronkelijke druk wou zien. Nu, dat zijn zo'n kostbare werken, beste heren hier aan tafel. Jullie zijn bibliofielen, jullie moeten dat kunnen begrijpen. Je kan die boeken, je mag die maar 30 graden open doen. Anders breekt de rug. Daar heeft men een geweldig systeem op gevonden. Die boeken die worden gegleden in een stoffen doek dat opgerold is. Dus in een soort van stoffen spleet worden die romantische, die pornografische boeken gegleden. En als bladwijzer, ik verzin dit niet, krijg je een worstvormig stoffen ding dat je daar dan tussen steekt. En je zit dus eigenlijk over een pornografische metafoor gebogen. En het is daar dat ik een bundel uit 1584 tot mij liet brengen. Ja. En ik deed dat open. En daar las ik de woorden die al jaren door mijn hoofd, lijf en leden waren gegleden, maar die ik nu voor het eerst in de oorspronkelijke druk zag staan. Je vous salue au vermeillette fente. Wees gegroet au vermiljoenen spleet. En dat is een sonnet gewijd aan het vrouwelijke geslachtsorgaan in Alexandra, van wie, perfect van wie, op rijm van Pierre de Ronsard. Vooral kunnen we die man niks verwijten. En ik dacht, dit wordt de titel van het derde deel. Tuurlijk, over miljoenen spleet. Verrukkelijk. Ja, echt zalig is dat. Maar die opkomst van die erotische literatuur, die ging eigenlijk hand in hand met de opkomst van het christendom. Ja, dat is mijn... Hoe kwam dat? De rode draad. Ja. Zonder kerk, zonder geboden, geen erotiek. Dan had dat derde deel er niet geweest. God zij dank dat er ooit mensen geweest zijn die gezegd hebben, dit mag u niet doen. Ja. Want vanaf dan begint iedereen daar als een... Dus het verbod werkt als een soort van rode stap op... Rode lap, op elke libertijnse stier. Dus het verbod verbiedt niet alleen het verlangen, maar het wakkert het ook aan. Ja, ja, ja. En het is in de tijden waarin het minst mogelijk was en je de kans het grootste was dat je op de brandstapel belandde, dat de meest tot de verbeelding sprekende dingen zijn geschreven. Tuurlijk, maar was het nou bedoeld ter lering of ter vermaak? Of had het nog een andere functie? Wel, de eerste functie, we moeten daar niet moeilijk over doen, was eenvoudigweg om de schrijver uit zijn leeszetel met enige hitse verlangens weg te jagen. Ja, ja, en om de daad bij het woord te voegen. In die zin dat Jean-Jacques Rousseau, de grote filosoof uit de 18e eeuw, noemde dit genre literatuur de boeken die je met één hand leest. Ja, ja. Ik bedoel, als je nu naar een bordeel gaat, ik weet niet of jullie daar regelmatig komen, maar men vertelt mij dat daar in de wachtkamer, dat daar nu video's liggen en internet om je warm te krijgen, om het nog vlotter te laten verlopen. Ja, ja, ja. Wel, in die tijd, in 17e, 18e, tot voor 20, 30, 40 jaar, lagen er stapels beduimelde pornografische romannetjes die de heren in vorm konden doen lezen. En wanneer hun nummertje werd afgeroepen, zij effectief daadkrachtig
tot de handeling konden overgaan. Ja, tot slot, want ik vind het heel jammer. We zijn al over de tijd heen. Ja. Je bent ook actief als boekdokter in België. Wat is dat? Wel, dat betekent dat men mij soms voor radio of tv of in boekhandels vraagt om ergens aan een tafel te gaan zitten. Mensen komen dan aanschuiven en komen met persoonlijke of fysieke problemen op mij af. En het is dan aan mij om ad rem daar een oplossing voor te vinden. En daar zitten soms zeer eigenaardige kwalen tussen. Bijvoorbeeld, iemand onlangs kwam naar mij en die zei: ik ben aan de ene kant bijziend en aan de andere kant verziend. Ja, kan u mij daar een oplossing voor geven? En dan heb ik hem het volgende voorgeschreven. Ik heb hem Le Petit Poème en Prose van Charles Baudelaire, uiteraard, zijn proza, zijn poëzie in proza, voorgeschreven in een tweetalige versie. Wanneer je dat boek dus leest, ja, zie je links het Frans en rechts het Nederlands. Nu, je rechteroog kan die vertaling niet lezen, omdat dat dus, terwijl dat linkeroog, de rechteroog wil absoluut weten hoe fantastisch dat in het Nederlands klinkt. Dus als je maar elke dag 2 uur dat boek in handen hebt, ga je na verloop van tijd ogen hebben die op dezelfde manier afgesteld zijn. Ik zit te denken of ik een tweetalige editie ken van Baudelaire. Ik heb er een thuis, dus anders zou ik het niet voorgeschreven hebben. Nee. Die bestaat, ja. Maar soms zijn het ook wel iets intiemere problemen en dan is het wel ernstig even praten. En wat stel ik vast? Er is behoefte aan. Mensen praten graag over boeken. Gewone mensen die van hun werk thuiskomen en die over boeken willen praten. En misschien is dat nog iets dat hier in Nederland ook nog wel eens uit de startbokken zou kunnen schieten. Ik hoop dat je een keer je genezende werk over alle boeken laat... zeker. Genoeg publiek. Genoeg publiek die al mijn vol kwalen altijd als ik hier... Het is één grote ziekenboek. Komen we zelf wel. Maar ik wil je heel erg hartelijk danken voor dit prachtige boek. En ik hoop dat het echt zijn weg zal vinden. Mag ik je heel hartelijk danken. Dames en heren, Bart van Loo. Dank je wel. En ik ga nog even het boek afkondigen. Namelijk, het boek heet Eten, Lezen en Vrijen. En de Frankrijk-trilogie van Bart van Loo. Die verscheen bij uitgeverij De Bezige Bij. En ga voor meer informatie naar onze website www.obalife.nl.